Mooi man. Goeie, het is toortje, 16 april. Dit is Bient. Mij, Miranda Werkman, zij presenteert na een week in een grote live show de Frieske onderneming van het hier. Studentenvereniging Bernlef bezit 90 hier en erelid Pier Fopma zit bij u aan tafel. En Reinhard Ritsma komt bij de ontknoping van Bient Zieket Boerinnen. Nou. Ja, dat wie de date van boer Auke, Reinoud. Ik eerlijk zei, de vonken die spatten er nog net echt van af. Voeste? Nou, voest dat wel? Nou, ik vond het machtig dat de eerste deden voor al een tuut. Is dat machtig? Ja, dat is goed. Hey. Hoor je dat van me ook, Nou, dat gaat gewoon vanzelf. Dat is gewoon liefde op het eerste gezicht aan. Azenmeer. Daar zitten trouwens echt de twee boeren hier aan tafel. Boer Auke en boer Jelle. Na een week teasje, dan is het z'n vier in een live programma vanuit de Johannes Poskazerne in Havelte. We dan de Frieske onderneming van het hier bekendmaken. Koonshavens bin DMT Environmental Technology van de Jouwer, Fotocadeau.nl uit Kolm en Ventura Systems uit Bolzert. En de presentatie van het programma is dan in handen van Miranda Werkman. Miranda, drok dwanden maar de tarieris, kijk we zo vaststellen. Ja, zeker. Het meeste is al draait en opname, maar we hebben een heel soort leuke dingen die bij de bedrijven West. Ik op de Johannes Poskazerne al even West, dus... Daar heb ik vroeger ook op zitten trouwens, militaire team, Johannes Poskazerne. Jazeker, ja. Totaal niet ter zake, maar het is wel een feitje wat waar is. Is het leuk? Het is wel leuk, ja. Het is echt wel leuk. Hier, wie wel lang trouwens. Maar goed, er is bij alle bedrijven Delwest. Ja. Wat valt u dan op? Nou, wat me opvalt bij alle bedrijven is het enthousiasme en de liefde voor het werk wat ze doen en voor hun bedrijf. En doe ik de eerste keer bij de bedrijf in Delgië, wie vooral Fotocadeau, die wie echt helemaal enthousiast van Vlien ziet me in de sale. En we hier nooit dacht dat wij erin komen zoen, tenminste nou nog net. En nou staan we al in die finale. Die andere twee bedrijven die iets minder enthousiast, maar dat is ruimschoots goed gemaakt bij de oren bezitters. Want Jeroen de Nooijer van Ventura Systems, die de bus waren maakt. Ja. Die zei, ja, wie vooral personeel wat het wel graag voer. Maar wij kwamen er nou weer en wie een hele grote delegatie die is op ziet te wachten, zien Twallingbroer wie erbij. Super enthousiast. Al enthousiast worden. Ja, en bij DMT is dat precies zo. En ze ben ik trots op het werk wat ze doen. We zijn bij alle drie ondernemers hebben Delwest om te vreten van waarom zij vinden dat ze deze prijs eigenlijk winnen moeten. Wij verdienen deze prijs omdat we de beste deuren van de wereld maken met een heel mooi team, vol met Friesen. En daarom zijn we de beste onderneming van Friesland. Ik vind dat DMT deze prijs voor de Friese verkiezing van ondernemer van het jaar moet winnen. Omdat wij in korte tijd zijn uitgegroeid tot een wereldspeler op het gebied van biogasopwaardering vanuit Friesland. Ik vind dat wij moeten winnen omdat wij hier al 10 jaar heel goed bezig zijn met het opstarten van websites. Dat wij laten zien dat dat gewoon kan vanuit Friesland. En omdat het tijd wordt dat na 24 traditionele winnaars een bedrijf uit de nieuwe economie gaat winnen. Ja, dat ben de drie bedrijven. Wat mij gelijk opvalt, die man, dat is geen Fries toch wat die praat? Ja, zeker. Is dat Fries? Ze praat in Kolm, buren. Oh, echt hier? Ja. Dat wist ik dan weer net. Wist je hem dat? Ik wist het net. Ik heb wel een e-mail gekregen van Halbe dat ik stemmen met. Oké. Oh. En is het hier? Dat heb ik nog net niet. Oh, dat maakt dus Maar nog. dat laat ik nog. Je nog een man die is te stemmen. Nou. Hey, wat is het? het belang van deze prijs? Nou, het belang van de prijs is, en daarom is hier al de 24e keer, is dat het een stukje waardering is voor de ondernemers. Een stukje stimulans aan de bedrijven in Friesland. En dat is ook een soort moment om bij te netwerken als ondernemer hier in Friesland. Maar is het net één grote reclamespot? Voor de Voor die bedrijven zelf? bedrijven, ja. Ja, voor het ondernemerschap in Friesland. Maar we mogen er best trots op best, toch? Oh, dat is het. Ja. Oké. Hey, en die uitreiking is op een bijzondere locatie. Ja. In de Johannes Poskazerne, dus in Havelte. Ja. Maar dat lijkt net in Friesland. Nee, het thema van de 24e editie is grenzend verliezen. Nou, dat doen de meeste bedrijven dat ik al. Die doen een heel soort zaken met het Boetenlaan, Ventura en DMT. Fotocadeau zit vooral in Nederland en België. En ze vonden het heel leuk, de organisatie, om dat dan op een oorlocatie Boeten Friesland te doen. Nou, de Johannes Postkazerne. Ik heb er al best om een soort introductiefilmpje te maken. Nou, ik heb me de eigen uit, jongen. Hartstikke leuk. Stafvolle soldaten nog. Stafvolle soldaten, ja. Hey, je man die pak. Ja, zeker. En nou natuurlijk de belangrijkste vraag. Wat doorstoren? Een roze overal. Ja, die roze. Dat is heel wel. Die roze overal. Nee, het wordt net een roze overal. Maar collega Yveske had iets heel leuks iets. Maar wat is het? Iets feestelijks? Past bij de locatie. Het past bij de locatie. Ja. Is mijn baret. Nou, een heel soort succes. Nijweke Tiesje. Dus de Chen live bij Omroep Friesland.
Je zoent het een Frieske enclave in de stad Grens nemen kennen. De Vereniging van Frieske Jongeren Bernlef. Een studentenvereniging, maar historie, want dit hier wordt het 90-jarig jubileum viert. Onder andere met een tentoonstelling en on tafel Pier Fopma, erelid van Bernlef. Safvolle ereleden binnen net, had ik me vertellen, lid. Binnen Matrijen. Ja. Hoe wil je erelid van Bernlef? Ja, er is net echt een handboek voor zelfs. Je wil vregen toch het bestuur, die dragen in je vaart, die het heel wat inspant heeft voor de vereniging, die er een beetje uitsteekt. Je had wat nu om dat van jezelf te zeggen. Maar wat is al je dien? Dan komt dat op Del. Wij hebben wat dingen lezen van de Chameleon-film, die heb ik destijds mooi produceren. Ja. Ik heb een paar keer in het bestuur zitten. Wat bij Bernlef altijd wel mooi helpt om eerlid te worden, is dat je het gebouw verbouwen. Daar heb ik vertekenen en de verbouwing organiseert. Een feestje bedoel je? Nou, mijn feestje gebeurt ik wel eens, maar dat hebben we even net vanzelfs. Maar nee, gewoon het gebouw zelfs vernaaien. Dat heb ik een paar keer die en ik zit nog in de stichting die het plan in aangenomen en in beheer heeft. En zodoende waar ik een paar in vregen van zo is er wat voor film ik eerlid te worden. En dat is dus nou slag. Bist nou eerlid? En dat ik inderdaad denk om Bernlef, dan denk ik gelijk om die film De Chameleon. Want je hebben een Frieske versie van de Chameleon film hem ervan maken. Ja. Bij tal van bekende Friesen. Ik heb even een stukje van Sjen. Mooi. Ruw achterbakkers, beste mensen, maar ik hier mijn aandacht. Of het ook terras weer blijft, nou daar gaan we natuurlijk straks naar kijken. Maar ik begin met het... Maar die verdediging. Je maakt gewoon een goed spul van spelen. Goed spel. Zag dat? Ja, dat zou wel wat moeilijk. De hele raceperiode. Hoe krijg je in de hassen? Smarren op. Dus, wat mij betreft, Oudmoon. Is dat man? Ja, nog even kwart vertellen, Pier, hoe zit het weer met die film, De Chameleon? Er kwam dus een Frieske versie, want Jim wient er net mee eens dat regisseur Steven de Jong een Nederlandstalige versie maken van De Chameleon. Correct. Wij kregen het bij Bernlef op een soort jaar. Die is een lezing van Reense Westra, die weer bij ons. En die vertelde dat hij speling kwam in die film. En dat het eigenlijk in het Nederlands opname werd zoeken. En dat zinde hem ik net recht. Wij vonden het vanzelf ook spietig. Dus we zouden dat keer wij zelf ook in het Fries dan. Even een amateurfilmpje van 4 minuten. Maar dat roemde we het even. Maar dat roemde het uit de klauwen, want de pers kreeg er lucht van. En, ja, nog een boer te krijgen? Ja, dat wie pas volle letter vanzelf. Maar wij waren nog met de kloten van het blok zetten van je hebt wel even een filmmatie. Dus we moesten maar wat professioneels doen op de knop komen. Dus uiteindelijk is het een film van Jelle Oereworden. Ja. Dan ben je een broers in de studentenvereniging, hè? Besteen je 90 hier. Ja. En dan kom je bij een tentoonstelling. Ja, dat is een van de programmapuntjes vanzelf. Dat is wel wat saai, hè? Ja, nee. Dat is het culturele aspect van het lusterenviering. We hebben zelf nog wat andere programmapunten. Gewoon feest. Het is juist zelfs al begonnen met de externe receptie van het bestuur van de vereniging. Ja, alle andere verenigingsingrediënten hebben op bestuur te houden. Nou, dat is weer een mooi feest vanzelf. We hebben takkenweek vrede op Boetendaai te Zielen, het ding van de leden. En dit weekend hebben we dus een lustrum tentoonstelling. Maar het is een van de activiteiten in een week lang lustrumviering. Ja, maar die uitstelling is in Grace. En wij wien oude week wel even om te zien hoe je hem dan winnen met de tarierings. Ja. We hebben natuurlijk het Fries archief Tresor in Lauwert. En daar ben we dwaande geweest. Dus aardig wat meters archief. Dat mochten we eerst al even een uitziekje. En uiteindelijk hebben we deze stikking al opvregen. En dan ben ik nog oud-leden die hebben stikkingen ondroegen. En die kunnen we hier dan mooi even shellen voor het publiek. Het is zeker wel een beetje ouderwet. Je gaat in de grens en dan werd het vriezen. Ja, het is wel heel fijn dat je gewoon bij Bernlef gewoon even een stukje Fries praten kennen. Want ja, je bent niet wel op jezelf hier. Dus je bent wel op jezelf aanwezig. Je bent elke dag je eigen eten sieren en je met je eigen kleding wasje. En dat is wel fijn dat je, dat je weer even in grens dan wil, maar gewoon even Fries praten kennen. De Bernlefer die ik in mijn hallen heb, maar die komt overal wel weer waarom. En dat is net zoals ben ik platen van Jontje 37 en toen ging ik al op kamp een weekendje met de vereniging voort. En dat zijn al dingen die waren al heel lang. En op zich in die weekend gebeuren nog steeds dezelfde dingen. En waar is de Bernlefer dan? Ja, daarvoor moest een keer bij ons op de kroeg komen, dan kan je ze ontmoeten.
een persoon die zichzelf durft te wijzen. En die net altijd per se maar de meute mooi hoe te gaan. Ja, Pieter, let je van alles op tafel. Ben deze dingen ook al te zien bij die tentoonstelling? Jazeker. Ik heb vandaag nog even de inauguratie Tjelke mooi naam. Ja. Het is zelf wel een hele oude Tjelke. Daar hebben we al duizenden bandleffers daaruit dronken. Want die broeken wij altijd op het moment dat mensen lid werden bij ons. We hebben een speciaal ritueel, dat is vanzelf geheim. Ja. Maar een van de onderdelen daarvan is dat de oude bandlef uit zijn graaf oprijst. En daar speelt tussen beker een rol bij. En wat zit erin dan? Rede wien? Nee. Bloed? Bier? Wat is het? Berenburg. Ach, natuurlijk. Berenburg. Voor die haatsponsor Joustra. Oh, oké. Zo was op. De uitstalling over 90 bandlef is van deze sneun uit te zien in Galerie Mooiman in Greens. Dank, Pier. Ja, niet kijk zeggen we al de tuut van Auke. En Jelle en Liesbeth hebben zelfs Reinoud ik op stap west, op date. Zonder al te vol te verklappen. Wie direct sprake van pure passie. Ja, vond ik wel. Ja? Het was pure passie. Pure passie? Het ging mal. Het ging mal? Ja, echt weer. Okay, ik ga mijn eigen uurtje doen. Nou, we kunnen haast net wachten. Aanstaan komen de beide boeren echt hier om deze tafel te zitten. Ik niet. We kunnen eerst even zien naar de date van boer Jelle. Nou Jelle, welkom aan boord jongen. Weet je, dankjewel. Je tilt heven. Ja, het gaat on. Hoe is het met de zee jongen? Ja, vind je het spannend? Ja, wees, ja. Nee, jongen, dat kan niet aan niks gebeuren. Nee, maar toch, ja, je bent al nieuwsgierig. We hadden een prachtige boord. Ja. Dus er komt goed voor de dij. Mooi waar. Wie die een toekomstige vrouw. Ja. Daar gaan we van uit. Ja. En wat hoogst van deze midje? Nou, een hele mooie, ja, en gezellige media. Exciting and new. Come aboard. We're expecting you and love. Life's sweetest reward. Let it flow. Ja. Nou, welkom aan boord. Ik ben Liesbeth de Boer. Ik kom uit Wielerheide. Ik ben 27 jaar en ik werk op een kinderdagverblijf. Ik ga schreeuwen op Jelle omdat het me gewoon een gigantisch leuke jongen te lijkt. Dus waar weet? Daar zitten we dan. Ja. Jelle in levende lijven. Ja. Hoe is dat? Ja, mooi. Toch? Ja, ik vind van wel. Ja. En hoe is het voor jou, Jelle? Ja, hetzelfde, ja. Bijzonder. Ja, positieve verrassing. Ja, hè? Ja. Nou, daar ben ik heel blij mee. Kom Sinterklaas, kom je binnen en je weet net waar je treffen zullen. Nee. Dus nee, dat gaat wel goed, ja. Is dit het in de kiel? Ja, ik ben wel aardig zenuwachtig, ja. Ik jij dat ik gewoon niet stem. Oké. Dat mag ik. Ik regel even wat te drinken. En Jim gaat even gezellig even kletsen. En dan zie je wel even een mooi smoek plakje op. En dan heb ik iets heel mooi romantisch van je betocht. We gaan namelijk visje. Oh, super. Nou, zeg eens aan. romantische kinderen net dacht ik. Mooi. Ik zou zeggen proost. Proost, hè? Ja, ik heb geen wierms, maar waar heeft ik een wiermziekje, denk ik. Je gaat natuurlijk een droge moe, hè? Zeker. Mooi, dank je. Ik, nog even, huppakee. Proost. Proost. Misschien. Ja, dit lekker vrouw. Ik had de lekkerste even voor je uitzag. Super, dankjewel. We drinken dan maar even hier op. We gaan even te vissen. Het aas zit er al aan. Oh. Nou. Ik neem net wat die mij bent. Helemaal goed. Dus we kunnen voor het laat. Ja, we gaan voor het laatst. Nou, dit wordt niks, hè? Ik is wel hard. Nou, een visje en mijn geduld voor haar, zei ze. Maar nu ben we aan het komen om met de boot. Hè. Ik ben klaar. We stappen van die boot af. Ja. En Jelle die belt je op en zegt, nou Liesbeth, ik vond het hartstikke leuk. Zullen we nog eens een keer wat doen? Wat zei ze dan? Ja, tuurlijk. Okay, nou, dat is, zeker weten. dat is wat ik heel graag jaren wil. Ja, ne?
maat, alles jullie maar een dikke tuut. Oké. Dat vind ik ijs. Ja, het begon met een oproep van 2 relatief onbekende boeren uit Verwedderadeal. En in kwarte tijd ben ze uitgegroeid naar 4 popsterren, naar de meest verneemde boeren van heel Friesland. Heren, ja, wie ik voor die welkom allereerst. Ja, gewoon. Jelle, voor de eerste keer dat je dit filmpje zegt. Nou, je had een heel mooi filmpje van maken. Ik kan net niks over zeggen. dit wie pure romantiek. Ja, niks meer en niks minder. Nee, toch? Ja. Die is niks te volle verteld. Nee, de vonken springen er vanaf, toch? Absoluut. Hey jongens, want het echte boer zoekt vrouw, dat is natuurlijk een heel soort media-omtinken en paparazzi in de green container. Ben je hem er een soort op onsputsen ook? Ja, in omkrieten wel, ja. Wat zei ze de meesten al hier? Nou ja, goed, dat je überhaupt er om mij nog, daar is een hele soort verbaasd van op. Dat hingen ze net van die verwacht? Nee, een hele soort hing dat net verwacht. Hoe zijn net? Nou ja, dat ben een ding dat ik nog gauw doe. Maar soms wel, maar ja. Doe je werk net wat er achterbij komt en hoe het erin gaat. En je hebt heel veel liedjes sprongen. Ik vond het wat van die. Ik vond het machtig. Ja, het vind ik hartstikke leuk om te doen. Ja. En Do, Jelle, ben je er een soort op onsputsen? Ja, een hele protte. De eerste paar dagen dan kon ik me eigenlijk nergens mee vertonen of iets dergelijks. Dus, bij de oproep eigenlijk? Ja, bij de oproep. Met name bij de oproep. Dus ja, dan kwam je op je werk en dergelijke horen wat je kwam. Ze sprutsen de wol hoor. Dus. Maar dat was hartstikke mooi. En welke vragen kreeg je dan altijd? Nou, ik hetzelfde wat ook ongeveer om jou van, nou ja, dit hebben we nog nooit voor jou verwachten dat zo op televisie zo is. Dat ik eigenlijk zelf ook het verwachten. Dus, maar ja, dat zijn wel de vragen die meestal die voor in de kamer. Ja, en dan komen natuurlijk de brieven. En nou, laten we eerlijk wezen, wie net een heel soort brieven. Wie dat ik een beetje teleurstellend? Of voelt dat mooi? Ging je volle meer brieven verwachten? Nou, ja. Nee, net. Ja, ik bedoel, heel leuk was dat er een paar meer was in, maar ik ging net op bergenbrieven rekenen, nee. Nee. En want de postbode die zei toch heel al van, nou, we binnen al die verhalen. Ja, nou ja, goed. Ik zei het filmpjes. Ik zei, ja, ik zie er eigenlijk net een beste voorstelling van hoe vol het er kan reageren zo. Dus nee, ik denk ik laat het gewoon op me aankomen. En dat hak ik niet in. Ja. Ik denk dat ik wel een stap is, Arjen. Als je als vrouw bent en ik schreeuw me in op Jelle of op Auke, dan komt er als vrouw ook een soort op je aan. Dus ik denk dat het wel moeilijk is om samen te zeggen, ik doe het er mooi. Denk je dat? Ja, dat denk ik ook. Ik denk, je hebt altijd een bepaalde drempel met je oor, maar die moest niet meer oor. Ja, zeker. Ja, je komt helemaal uit je comfortzone bij. Hè? Want was dan, nou, je zit wat in de anonimiteit en je bent nog herkend. En als je dan steeds maar op televisie komt en je vertelt iets over je werk of over een hobby, dat is nou weer heel anders. Maar nou maar je over leefde en iets over jezelf vertellen. Ja, je eigen gevoel. Dan komt het heel dichtbij. Nou, dus, heel kwetsbaar was dan. Dat is kwetsbaar, ja. En dat, nou ja, goed, dat is wel spannend. Ja, want we hebben dit al hier begonnen, Reinoud. Ook omdat we zijn van de meest vrijgezelle boeren van heel Nederland. Die waren in de gemeente Verwedderadeal. Ja. Maar daar hebben we net echt een antwoord op gekregen. Nou, hoe ben je erachter gekomen? Hoe kan dat nou? Ik weet het eigenlijk nog steeds net. Want als ik dan naar Auke en naar Jelle zie, dan denk ik, ja, dat ben super. Het zou een vriend van mij werken kunnen hebben. Maar ben je het meer vrouw of ben je gewoon een waardeloze romantische heren daar in Verwedderadeal? Misschien ben je wel te vol mooi. Dat kan ik weten. Ja, dat werkt in. Weet je hier met jongens? Nee, ja, geen idee. Ik denk dat het overal wel speelt en dergelijke. Nou ja, dan komt Verwedderadeal als heegstuurt. Maar ja, ik denk dat het ook wel in andere beroepsgroepen voorkomt. Maar ja, dit zit met name wat uit de boel zoekt vrouw bij komt. Dus ja, het wordt ook wel wat romantiseerd in die zin. Dus het zal horen of fiet het plak. Dus ik bij de boeren, denk ik. Maar ik weet als het ook zijn is van, ik kom er misschien wat te min uit. Wat zou het ook wel zijn? Dat weet ik. Nou, ik kom er wel aardig wel wat uit. Maar ja, op die een of andere manier maak misschien ook wel een trouw in die ding. En, ja. Nou ja, misschien is dit wel een heel goed middel voor. Ja. Maar wat we alle hier witten willen, jongens. Wit het wat? Tussen Dij en Liesbeth. Nou ja, goed, uw opname van deze loveboat, nou, dat wie heel kwaad bij en dergelijke. En je wordt wel een beetje van hot niet her. Ja, en wie oude manje? En wie oude manje. En nou ja, we zijn ook al zien kwamen er helemaal, we houden in contact gewoon. Nou ja, wij kennen kwamen er eigenlijk helemaal nog net. Dus ja, je wil wel eerst wel in een verval gewoon, Jan. Je zullen nog een keer een nieuwe uitspraak maken met elkaar. Ja. Wat zie je hem dan? Bolen? Oh, misschien dat ik heel mooi zeg. Ik wil nee, maar dat hou ik nog net op gewoon. Dat weet je nog niet. Maar je zullen nog wel contact bij elkaar houden. Ja. Oké, dus wellicht een eerste beanbaby. En Auke van, we hebben verzeld, ja, Liesbeth en Liesbert, hè, wie het? We hebben, toch? Ja, die vrouw hier, Liesbeth. Liesbeth, ja. Ja, precies. Ja. Die hebben we even vregen naar Ouderin van wat ze van die voelt. Dit weet je. En hoe komt Auke op die oor? Als een vlotte jongen, Iepen. Dit ben ik, net meer, net minder. Nee. Lekker nuchter. En wie Auke als dat verwacht is dat er weer?
Nou, ik vind hem nog wel leuker Oké. dan toen. Maar ja, je hebt nou eenmaal kort sprutsen en zo. Ja. Dus ja. En dan ben we hier te boven geweest, Sjoerd. En denk je nou van, ik wil nog wel een keer met elkaar voort. Ik zou nog wel een keer met hem praten willen om elkaar nog beter te kennen leren. Ja, dit wie al wat langer, Lien. Hè? Je hebt intussen al een keer een afspraakje met elkaar horen. Ja, klopt. En, vertel. Nou, dat wie op zich hartstikke leuk. En, Wat had je hem dien? we hebben naar Oranje Woudwest daar in een blokje om. Ja, in de bosken. In de bosken daar. Romantisch. Bij de wolven. Bij de wolven. Ja, de wolven. Maar wordt het wat? Is het iets voor een vaste relatie, denk je? Of? Ja, ik denk net dat er in eerste instantie denk ik net dat er een vaste relatie uitkomt. Nee. Dus net een tweede beanbaby dan, Arie. Nee, dan net. Nee, dan net. Nee, de druk luidt bij Jelle. De druk luidt bij Jelle. Hey, het zit er nou echt op, hè? Van, hoe show je hem dan op waarom? Zou je dit orenboeren echt onrieden om te doen? Nou ja, goed. Ik vond het wel heel spannend. Dus ik ga er eigenlijk wel zo van zweten. Nou, ik denk aan weer op televisie en dergelijke. Ja, aan de andere kant denk ik wel, ja, het is wel een hele ervaring rijker in die zin. Maar ja, hopelijk net een illusie eer, maar dat net. Maar. Dus in die zin, ja, het weer heel spannend, maar op zich ik wel weer, ja, het hier wel weer wat. Ja, maar hoe show je er op waarom, Reinoud? Vond je dat de heren het goed dienen? Ja, ik vond het heel leuk. En ik denk dat we de Mondel zet houden als hunzelf. Ik denk dat het heel belangrijk is. Natuurlijk aan mijn loveboat en mijn bol zitten wel eens een geintje in, maar we gaan ze net van lul zetten om het samen te zitten. Ik denk dat het heel belangrijk is. Dat ze wel zichzelf blijven kennen. En daar ben je misschien wel een beetje benauwd voor in het begin. Nou ja, je weet net hoe dat gaat. En maar boos ik vrouw, dan wordt er wel eens wat willen knipt, zeg maar. En zo dat hier net gebeurt. Je moet net niet waar geëlegeerd worden. Nee. Nou, ik heb me heel goed begrepen. Ja. Zo ik net wel. Maar ik net mooi die. Nee. Maar goed, ik heb me wel voornaam van, ik denk, ik ben Jelle. En ik wil lekker als Jelle dan op de televisie. Ik heb net de illusie om jezelf mooi voor te doen. Maar aan de andere kant natuurlijk, wat ook ik zei van, nou ja, wat er dan, je boest ook vrouwen en wat er dan al in de media. Ik denk, nou ja, het zei iets al je op je dak commercieel. Nou, ik ben net al je daar volle vrolijker voor worden zelf. Want ook het hier geen paparazzi op het team? Nee, dat valt wat daar. Nee, ja? Dat valt wel wat. En van tevoren zei je ook van, ik wil net uit van Hoezes en ik wil net al te volle vrouwen op het team. Nee. Ik wil vooral op het hier, maar ik ga geen zin om de hele week cameraploegen en dat soort dingen, daar heb ik geen zin in. Nee. Dus dit wie prima? Dit wie mooi bescheiden van opzet. Ja, maar dan is het spietig dus dat het eigenlijk net echt slag is voor die. Nee, maar ja, het is wel hartstikke leuk om te doen. Ik zou het wel. Ja? Ja. Maar misschien hier zit ik kijk nodig. Nou, misschien wel. Want Jelle, ik zei die trail hebben we misschien wel nodig gewoon. Ja. Misschien is dat voor die wel een stimulans om nood denken van bliksem. Ja, nou ja, goed. Je bent soms verzetje nodig. En ik bedoel, je bent druk altijd... leidt nog steeds bij die ja. Ja, nee, dat snap ik. Maar nee, je bent er ook maar je bedrijf. En dan, je bent ik wel zwart. Maar ik bedoel, dat de vrienden om je heen, die halen je krijgt man of vrouwen. En dan verandert het toch een beetje, zeg maar. Ja. Hoe bedoel je dat, dan verandert het een beetje? Nou, als je hoort, dan stap je bijvoorbeeld mijn andere vrienden zijn een groepje vrouwen en stap je daarop af bijvoorbeeld. Ja, goed, als je alleen op een groepje vrouwen afstappen, dan die drempel uit een beetje heger, ik dat zeggen. Maar dan moest nog wel een flinke drempel, flinke drempel stappen. Dus dan. Ja, goed, als je dat één keer niet had, dan is dat wel. Ja. Wel klaar. Jongens, ik vond het een spannend avontuur en ik vond het heel sportief en heel knap dat je met het avontuur omging binnen. Respect daarvoor. En wie al je te zien in Bien, Secret Boerinnen. En de druk leidt inderdaad bij beide heren. Gewoon. Zullen we dat nou praten? Oké. Heren tegen tank. En zo 4 maanden, dan ben we er vanzelfs weer. Dan omtekent voor de sport. En dan zit hier onder oren John van Zweden, de behangkoning, die het namen maken als ondeelhouder van de Engelse voetbalclub Swansea City. Vanavond nog een hele gezellige joen. Dag.